het is heel bijzonder dat ik nu voor de tweede keer genomineerd ben. Dus ja, ik voel me daar eigenlijk wel een beetje ongemakkelijk bij van ja, nu alweer. Ja, het voelt natuurlijk als een grote eer, maar het is natuurlijk niet niks om genomineerd te worden. Nou, het bevalt me ontzettend als gedeputeerde hier in Maastricht. Ik ben zelf, het zal een 15 jaar geleden zijn geweest dat ik ook statenlid was. Dus ik ken deze zaal. In die zin is het ook weer leuk om hier terug te zijn. En wat me ook heel veel voldoening geeft is dat ik vanuit Maastricht ook nog veel kan betekenen voor de hele provincie. Maar ook nog gewoon voor Venray. Nou, de provincie Limburg is ontzettend belangrijk voor Venray en omgeving. Natuurlijk Ooijewansum, de ontwikkeling daar en de Maasveiligheid, het omleggen van die provinciale weg. En dan hebben we het alleen maar nog even over het stukje bij Ooijewansum. Maar ook, als je kijkt naar de N271, het stuk daarvoor, de afslag bij de snelweg. Nou, daar moet ook het nodige aan gebeuren, dat is ook weer een provinciale weg. En natuurlijk op het gebied van ruimtelijke ordening. Een vakgebied waar ik me ook in Venray mee bezig heb kunnen houden. En ook daar gaat de provincie over. Ooijewansum, ontzettend belangrijk voor Venray. En eigenlijk is het ook heel makkelijk uit te leggen. Het combineert een aantal hele goede dingen. Het combineert veiligheid, veiligheid tegen overstromingen. Het zorgt voor nieuwe recreatie en toerisme. Het zorgt ook voor nieuwe natuur, 370 hectare. En het zorgt voor de ontwikkeling van de haven. En natuurlijk niet te vergeten het verleggen van de provinciale weg, zodat ook Wansum een heel stuk leefbaarder gaat worden. En die weg die leggen we meer naar de Maas toe door de haven. En daarom dat Ooijewansum ontzettend belangrijk is voor Venray en ook de omgeving. Ja, ik denk dat we met z'n allen enorm trots mogen zijn op Venray, de beste binnenstad. Hartstikke mooi. Mooi project waar we met ontzettend veel mensen aan gewerkt hebben. En ja, ere wie ere toekomt, dat is met z'n allen gedaan. En het is echt terecht dat Venray die titel heeft gewonnen. Het is inderdaad een ontzettend drukke baan. 'S Morgens vroeg om 6:15 word ik opgehaald. Dat is dus 's morgens vroeg. Dan stap ik in de auto en dan gaat gelijk de laptop open. Of we gaan mijn stukken lezen. En ja, dan reizen we door het hele land. Het is echt niet alleen maar Limburg. Ook voor de Maasveiligheid waar we het over hebben gehad. Ooijewansum. Veel voor naar Den Haag gegaan of naar Utrecht. En meestal ben ik 's avonds rond 11:00 weer thuis. En dat gaat in de weekenden ook wel vaker zo door. Dus wat dat betreft is het een drukke baan. En ben ik blij dat mijn gezin het allemaal verdraagt. Het CDA kan nieuw elan gebruiken. Ja, dan gaan we het gelijk over politiek hebben. Dat is weer een heel ander onderwerp. Ja, mijn partij maakt inderdaad een moeilijke tijd door. Zowat gehalveerd bij de verkiezingen. Dat doen we ontzettend veel pijn. Maar ik ben er echt van overtuigd dat we er weer bovenop komen. We hebben goede mensen, we hebben ook de goede ideeën. En daar gaan we met z'n allen hard aan werken. En dat gaan we ook weer verdienen bij de burgers. Nou, of ik ooit nog eens een keer naar Den Haag ga, één ding weet ik zeker, dat niet. De wethouder in Venray was een ontzettend leuke tijd. Heel veel lol gehad en ook dankbaar dat ik aan zoveel dingen mee kon werken. Nu als gedeputeerde heb ik dat ook, maar ik ben wat dat betreft echt een provinciaal. Ik wil graag voor mijn eigen provincie blijven werken, dus jullie gaan me niet in Den Haag zien.